Fries skriuwen is net dreig. Friesk is op gewoon gebieden zelfs eenvoudiger als het Nederlands. De doetijd van tijd worden bij Gleeks. Die houden wij zo kwad als mogelijk. Net ik praten, maar ik praten. Twaaloeden en letters met een kapke hebben een eigen klank. Ien D of T is dus genoeg in woorden als bladen, boeten en breiden. Als het voor de klank al nodig is, schreeuwen we 2 bijloeden. Zeg maar naar midden en zetten. Voor de persoonsvorm gelden dezelfde regels als in het Nederlands. Liek als stam plus t. Ik bouw. Zij bouwt. Ik vien. Zij vindt. Het mulwoord eindigt op d of t. Dat zegt onder doetijd. Ik bouwde. Ik ha bouwd. Ik brette. Ik ha bret. Klik hier voor meer taalschetsen.